De informatiestroom naar immigranten is zorgwekkend. Daarom heeft het ministerie van Buitenlandse Zaken, Internationaal Business en Internationale Samenwerking, BIBUS, een immigranteninformatieboek uitgegeven om immigranten wegwijs te maken over ons land. Tijdens de consultatieontmoeting vanochtend voor belanghebbenden zei Rachel Groenveld, coördinator van de afdeling Immigratie op het ministerie van BIBUS, dat dit boek zal bijdragen aan het toegankelijker maken van de nodige informatie. Het is nu in een boekverwerf, maar zo meteen aan het einde gaan we nadenken van op welke manier het toegankelijk kan worden gemaakt. Er was gesproken van een WhatsApp, een app downloaden, maar ook op een website en ook nog in verschillende talen. Dus dat stuk is eigenlijk in die tweede fase. Nu willen we gewoon dat die informatie er is en daarna kijken van hey, wat zijn de makkelijker om zo eraan te komen. De voorzitter van de immigrantenorganisatie, Ana Luisa Ferrier Rosso Lopez, stelt dat het boek een goed begin is. Het boek zal niet alleen de immigranten ten goede komen, maar ook Suriname, omdat het kan leiden tot het aantrekken van meer toeristen. Ik heb het wegwijs een project gestart, ook met vertalen bijvoorbeeld van informatie voor de immigranten in de tijd van COVID-19. En omdat dat de aanvraag was veel te groot, de mensen weten het niet, want in het Spaans bijvoorbeeld mij, ik vertegenwoordig meer de Cubanen, de Venezolanen, mensen die Spaans spreken. En dat was niks. Dus als je bijvoorbeeld in de pagina van buitenlandse zaken komt, hoe regel mijn status hier, dat heb je niks in het Spaans. Beginnen wij daar door. Hè? Ook als je binnenkomt, heb je ook nergens wat doorverwijst na in onze taal. Dus ik denk het is niet veel. Het is heel veel werk die echt gedaan voor de mensen moet worden. Maar nogmaals, ik ben blij dat ik hier ben en dat dat echt een begin is om eigenlijk een ontwikkeling te gaan doen voor onze doelgroep. Pardon. Groenveld gaf te kennen dat het ministerie wil werken aan een applicatie die internationaal beschikbaar zal zijn.